bezwaarder. Oh, daar hast nog één hoor. Wat zit het mooi. De cupcake bezwaarder. Ja. Balmaai, natuurlijk. Ja, is het klaar? Dat heet zijn berg heel daar. Goedemorgen. Een nieuwe vlog. Oeh, Saak had juist bij de oppas. En hij ziet zijn cupcakes maken. En die gaan we nou uitdelen bij de koffie, hè? Ja, maar ik denk dat ze net allemaal nog gaan. Nou, doe ik sowieso zelf in je, toch? Ja. En we hier nog 2 Hij krijgt echt niet. Ja, zeker, zeker. Nou ja. En van Joet hier ik eigenlijk een chitsvraag op de planning. Dat is het Hilda. En de chitsvraag is: wat vies toen nou leuk in de vakantie om te doen? Dus wat vies leuk om waar vies leuk om heen? Of wat vies leuk om wat vakantie te doen? Zaken, wat vies toen leuk om te doen op vakantie? Voetbal, ja. En lekker zwemmen. Zwemmen in de vakantie. En waar vies leuk om heen om op vakantie? Bijvoorbeeld grauw. Maar de boot. Ja. Nou ja, dat is echt mijn favoriete vakantie. Maar de boot op vakantie. Dus, en dan wat terug Friesland worden, dat vind ik echt heel leuk. Dus dat gaan we dit eerlijk doen. Ik zal de chitsvraag even een orde stellen. Dus wat vind je leuk om te doen in vakantie en wat vind je leuk om hinnen op vakantie? Jelke is druk dwaan met de carding. Dit wordt de bar, hè? Ja. Een barke. Nou je toch bij, Jelke. Ik ga een vraag van Chits. Wat is die... Nee. Wat vind je leuk om te doen in een vakantie en wat vind je leuk, waar vind je leuk om heen te gaan in een vakantie? Op vakantie, zeg maar. Wat ik leuk vind op vakantie? Ja. Helemaal niks doen. Lekker niks doen? En om ergens heen te gaan? Ja, nou, wat is die favoriete vakantiebestemming? Ja. Ik vind wintersport vind ik altijd wel mooi. Ja, maar in de simmer. Dat is eigenlijk mijn favoriet, maar in de simmer. Dan gewoon door voor. Ja, in zaken ik, hè. Zaken in werk, hè, met de boot. Ja, met de boot. Ja. Ja. Nou ja, mooi. Hetzelfde, gelukkig. Want dat doen we echt, hè. Ja. En wat mooi we dat al erg mooi vinden. Ja, gelukkig wel. Ja, normaal niet had dit die boot besturen kunnen. Ja, wat zaken maar doen. Maar dat ken ik niet. Wat hij het varen? Bist u de cupcake bezwaarder? Oh, daar hast nog één hoor. Wat zit het mooi. Wat zit het mooi. Een touwtje eromheen hier. Ja, de cupcake bezwaarder. Ja. Wie moet ik nou een route uitstippelen voor je vakantie? We gaan een beetje wat op Friesland, maar dan echt wat van zaken echt leuk is. Rolf Jansen al hier of 2 dagen mee, dus... En die zoen ben ik rauw, maar dat hoeft niet meer. Nee, de SKS gaat dat trouw. Dat is zo'n woord als eerste heen. Of als laatste. Als laatste. Dus, nou ja, wie moet een route uitstippelen van wat van die bergen echt leuk is. Dus dat gaan we dan. Sibbe, wat is die favoriete vakantiebestemming en wat is leuk om te doen in vakantie? Oh, niks. Gewoon, dat zei jij ook al, gewoon even niks. Nee, niks. Gewoon een beetje... in de auto. Ja, dat vind ik prachtig. Ja, Toeren. ja, dat vind ik prachtig. Dat doe ik eigenlijk nog nooit. Maar je favoriete bestemming, een loon of een plekje wat we leuk vinden? Eerst vond ik Karpathos. Griekenland, ja. Griekenland. Oké. Ja, met vliegtuigen naar Griekenland. En het idee dat het op een eiland zit. Ja, met de auto door het te lang heen. Wat hij is zo heel... Dat is er net bij komt kist. Ik had het idee als het dan ergens in Spanje zit, ik nou, kan ik zo naar huis rijden. En op mijn eiland is nou, dan ben ik daar. Dan kies je echt lekker Delia. Zo. Ja, Nou ja, dat is echt wel lekker. En nog uitjes in de vakantie? uitjes. Een dierentuin, Ja, een waterpark. een waterpark. Dat Ja. vind ik ook wel heel leuk. Ja. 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 Nou, Het park is altijd wel zo heat. ja. Wat het heat is en dan is het. Ja, gewoon echt zo'n waterpark. Ja. Ja. Nou, dankjewel. Jee. Oh, daar is er alweer. Is dat rondje al maken? Ja. Ja joh, men weer een kletsje. Ik krijg een belje. Oh. Nou, goeiemiddag Beppe Klaasje. We hadden een nieuwe vraag van Chits. En de vraag van Chits is deze keer: wat is die favoriete vakantiebestemming en wat vind je het leuk om in de vakantie te doen? Ja. Ja, Nou, ik weet wel wat ik het mooiste vakantie vind. en dat is Zuid-Afrika. Zuid-Afrika. Dat vind ik het mooiste. Ja, ja, daar Dat hebben is we mijn mooiste vakantie tenminste. Ja, ja.
En wat voor uitjes vind je leuk om in het mooie waar te doen? Wat is een leuke ding om in de vakantie te doen? Ik mag heel graag lekker mooi woord in de zinnen zitten, mijn boek. Ja. Lezen, Even niks. Ja. En als ze nou dan even in het zwembad, even een doekje even lekker opfrissen. Ja. En ze gauw mogelijk er weer uit. Ja, net heel lang zwemmen, hè? Maar ik dat de koud was bij Klaasje. Nee, maar dat kan ik gewoon nee. Maar dat hut even ook en dan lekker, dat vind ik altijd heerlijk. Ja. Jongens even lekker op het terrasje zitten. Ja, ik word eigenlijk even wat rustiger rond. Even niks. Ja. Dat vind ik wel. Ja, maar had ik altijd druk met de zaak en dan maak ik het eigenlijk met z'n volle best, maar gewoon lekker. Dan maak ik het eigenlijk het helft. Als ik op boord ben, vind ik echt prima. Heerlijk. Dat hoest ik niks. Dekken wordt dan ook weekends wel eens even heen. Ja. En dan zitten we op het boord en varen we naar hier eens even. Maakt het niks uit. Hartstikke gezellig. Ja, Heerlijk. gewoon even niks hoeven. Nee, dat is niet zo. Ja, nou, dankjewel. Wat vind je Hilda? Ik ga nee denken voor Hilda, daar hing het ze wat in. Dus hopelijk is dat wat. We gaan beziek. Zaken zal zijn naar Rolf Jan en dan zal ik nog even met Hilda bij het keertje van Heidje. En dan hebben we een hele leuke dag hoor. Maar best u klaar om naar Rolf Jan? Maar we de spullen even pakken, de tas. Ja. Want je hebt zo'n vanmiddag eerst badje en dan je een barbecue, toch? En Monaco. Monkel weg bij barbecue. Nou ja, wat vervelend net. Of is dat leuk? Nee. Leuk! Weg in! Ja, ik neem ik mijn zwemp in mijn. Aan de bal. Goed uitje. Ken het? Ja. Nou, stap maar uit. We zijn bij Rolf Jan. Zulke zaken van al even en dan ga ik naar het kitchen. Balmaai, natuurlijk. Ja, is het klaar voor? Zeg maar doei. Doei. Nou, we zijn bij het Keertsveld. Dus ik zou zien dat elke jaar ik mijn kroonse thuiscommercieel. Waar dit? Nou, het leeft hier echt in het dorp van Keertsen. Dus dat is wel leuk om te zien. Dus ik heb heel wat mensen geïnspireerd hier altijd. Nou, gezellig gewoon. Ik ook Keerts net zoals mij, dan is het nog leuk om hier om te struinen. Hier is Jelke bezig. Shit, is hij. Ga die weg dan? Oké. Ah, wat leuk. Plannen hadden Wat hij het zien bij heel daar? En zo struin ik hier mooi wat om. Ieder dag een bakje koffie of een glasje drinken en dan vind ik me wel. Hoi. Die baby, kan je wijzen? Ja, dat is een mooi plakje, hè? Een smoek, dat een plak in, hè? Mooi. Hallo. Hey, Lietseman. Of is het niet? Nee. Het is een varken. De vaal. Maar dat kun je dan net zo goed zien, hè? Nee. Nee. Hey. Dit is Michelin. Oh, Ja. dit is een neeboon. Ja. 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 Hé? Hey. Die zwamke. Nou, ik zeg me eerder wennen. Hoe is die met hem koersen? Jelke die is nog net helemaal klaar natuurlijk, dus die wil ook nog lekker trokkeert. Maar dit famke is wel weg, hè? Heel lekker op bed. Begint goed. Nou, ik kom hier het hier op rieden en zaken hier juist er wat van. Maar dat vind ik een beetje schande, want dat leidt hier nog steeds. Dus ik moet ze maar even weer bevrijden. Maar je hebt haar nooit in je hele leven zulke grote kikkervesting zien. Er zit wat slakken niet, maar shit dan. Ik ben nog groter als mijn toemer. Kom jongens. Zwagie! Waar is je, joh? Hier onderin. Hoe groot die binnen? Met echt joekels. Maar die stik dus even bevrijden, dat vind ik dan wel best schande. Veel zaken net zo blieb maar wezen, maar dat wel. Maar volgens mij ben dit van Frasken, denk ik. Maar die jerk dan jongens, wel, die maakt je heel volle kabaal. Dus wat dat betreft, tja. Joekels. Zo, Ildo leidt lekker te kussen. Ik zal nog even wat opruimen in huis, even een wasje draaien. En dan vind ik het wel choco. Dan doe ik even lekker op een bank. Even een boekje. Sassa wat. Dat hier ik in de holle. Hey, dit weer een hele leuke dag. We hadden de vraag van Chitsoen over wat vies leuk om te doen in de vakantie en wat is die favoriete vakantiebestemming. Ik ben ook wel benieuwd, wat vind je hem leuk om te doen in de vakantie? Ga je hem nog tips? En wat is je favoriete vakantiebestemming? Misschien ook met de boot, want dat is in uw familie toch wel een van de, de dingen die het meest voorbij komen, juist. Dat is favoriet. Maar misschien ga je hem wel heel wat oors. Dus ik ben heel nieuwsgierig. En ga je in Friesland op vakantie of Boetenloon? En
lid het is weten. We gaan nog even bij Kids van Jelke geweest. Zaken die bad mooi met Roelof Jan. Die zal je ook barbecue, dus die had echt een gouden dag. Vond je dit een leuke vlog? Abonneer je. Er zit een blauwtonk omheen en via het net de chill app te downloaden van die tablet als telefoon. Hey, wat een nieuwe chitsvlog. Hey ho!